In 1923 kreeg Ljouwert de fontein cadeau van de Vereniging voor Vreemdelingenverkeer. Het staat symbool voor de rijkdom van de stad en omjouwing. De Duitse beeldhouwer Gustav Adolf Bredow maakte de fontein en ik de beelden. In 2008 waren de fontein van zijn plak helle. Het Mercuriusplein wienedig voor de verbouw van het Zeilaan. Tenight zit het symbool van rijkdom op het Beursplein, een goede 100 meter verderop. Zo'n een paar weken wordt de fontein hier weer opgebouwd. Er is een nieuw bassin en een nieuwe kelder maken. Verder is alles bij het oude bleum. Nou ja. Tijdens slopen zijn er wel beschadigingen bijgekomen. Ja, eerst zijn wij 2 weken bezig geweest met het repareren van de beschadigingen, verlijmen van de gebroken stukken. Dat hebben we allemaal bij ons op de zaak gedaan. Ja, daar zijn de middelen daar zo wat makkelijker. Daar stond hij opgeslagen en daar konden we overkapt werken. Dus dat hebben we allemaal op de zaak gedaan. Het leadingwerk is ook nog een heel gepuzzel, want de fontein moet volledig helle werken in geval van frost. Joet kwamen de beelden weer waarom naar Ljouwert. Al met al is het een specialistische klus. Het lastige aan deze klus was het maatwerk. Het is allemaal rond en er zitten wat hollingen erin. Mercurius kan van Joet naar 4 jaar weer tasje op een handel in de Ljouwerter binnenstad.